Gliedje, springen, klimmen en klauterje. Het is volop drukte bij het springkessenfestijn in sporthal De Doelstien in Dokkum. Ben kunnen haar jaren vermijden in de variësvakantie. Dat doen we elke jaar. Elke jaar in de variësvakantie op jouw verschillende locaties. Zetten we de hele zaal vol met al je springkussens. En dan kun je hier vrijkomen om te botsen. Het is bij de band vind ik elke keer weer hartstikke leuk. Ze blijven ook wel komen. Nou ja, je wordt weer meer dan 1250 band. Komkommertje. Waarom ben je meer Joert en wat vind je hem ervan? Omdat we willen graag naar het springkussen en we vinden het heel leuk. En waarom bist u mij gang? Omdat het echt heel leuk is. Wat heb je hem ondertussen al dien en wat vind je hem zo leuk om springen? Nou, dan is het gewoon heel leuk springen en dat vind ik zelf ook gewoon heel leuk. Ik ook. En leuke muziek en ja, heel veel kinderen en mensen. Jullie zijn vooral aan het springen en als jullie aan het springen zijn, hoe voelt dat dan, zo hoog springen of klauteren of klimmen? Nou, gewoon leuk. Ja, leuk, want dat doe je ook heel vaak op de trampoline en dan kan je misschien nog een paar trucjes doen. Er binnen safvolle springkessens dat er haast geen kaarmaker worden kan, hokker nou de leukste is. Snap je het dan wel heel leuk. Ik bedoel, de band vinden me hartstikke leuk. De meeste die draken, daar is echt heel veel zwitten en dat is echt heel leuk. Daar kun je in de moer stappen en dan kun je erin klippen en dan gaat de moer dicht. De politieman houdt alles goed in de gaten in zijn politiewijn. Als er te heeg gesprongen wordt, kun je een fikse boete verwachten.